En nou? Nou, nu gaan we een vlagje verkeken. Dus je ziet dat de mensen nog een vlagje hebben, wel eventueel. En het wordt allemaal lukt het hartstikke goed, dus geen problemen. Dus de meeste mensen kepen je. Nou, 1% van de mensen die net kepen, maar over het algemeen gaat het hartstikke goed. Je bent een geleide verkeper. Ik ben zeker leider verkeper, zegt men. Goedemiddag. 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 Margriet. Hallo. Ja, Margriet. Ja? Margriet is überall lichtplaats in de vrije natuur. Überall op de Friesland kan men übernachten. Ja. Machen Sie einen Film? Ja, wir machen einen Film. Ja? Ein Krimi oder? Ja, dus... Ich möchte da gerne, können wir da mitspielen? Ja, ja. Aan de überzijde hebben we 3 Müllcontainers. Kennen we nu Abfall kwijt. Ja, haben wir schon gesehen. Ja, also, ich muss doch sagen, wir kennen uns hier aus, wir kommen jedes Jahr hier hin und wir wissen, dass Sie die modernen Piraten von Niederlande, von Friesland sind. Ja. Ich darf jetzt nicht Niederlande sagen, ich muss jetzt Friesland sagen. Ja. Die modernen Piraten von Friesland. Ja, und das ist Ihre Piratenflagge. Ja. Maar dat gaat zeer goed en we verkopen zeer veel van deze vanen. Ja, okay. Wir kaufen das jedes Jahr. Ja? Ja. 12 euro voor het ganze jaar. Ja. Alsjeblieft. Dankeschön. Was bekommen Sie dafür? 12 euro bitte. Is het jouw wegslagen, hè? Ja. Het gaat er allemaal weer goed. Ja. Geen probleem. In jouw vlekkeloze dus. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. De Margriete. Hartstikke goed. Ja, hartstikke mooi man. Maar ik heb alleen maar 50 euro hoor. Geen probleem meneer. Hartstikke goed. Dankjewel. U die. Dankjewel. Zal ik even wat wisselen? Jongen, het is meer iets te vertellen, hè? Wat zakkort. Ja, goed dat je niks hier te dwanden voor. Maar allemaal vaste klanten over het algemeen. Maar en jij bent altijd mooi met de man? Nou, meestal wel, ja. Enkele keer net. Dan waait het met de hut of zo en dan zit ik maar alleenig. En dan gaat er wel eens een nacht alleenig vet. Mag ik die blauwe Nou ja, dat heb ik wel weer wat, toch? Ja. Hè? Even rust. Even rust, ja. Hoe vaak ben je midden? Nou, als het een beetje knap was, is het dan meestal wel 4, 6 dagen in de week. Zo. En dan varen we nog wel eens even heen en weer naar Kouden. Dan moeten we weer even gas minnen, moeten we weer even wassen en zo. Nou, dat gebeuren. Dus je spook hier heel wat om? Ja. Nou, wat, het is prachtig toch? Mooi boek mooi en computerspeeltje. Nou, dat, Computerspeeltje? ja, computerspeeltje. Dus zitten je vette gamen? Nou, ja, inderdaad. Ja, koffie klaar? Ja. Oké. Ja, dat heb ik weer. Zo gaat het dan een beetje. Hè? Beetje de ronde en dan geven we de zaak erin en huppatee. Wat hebben we nou bezig? Goeie. Goeiedag. Wat ben je man van? Wij proberen hier wat beers te vangen. Aha. En ik moet zeggen, de resultaten zijn vrij redelijk. Alleen de oude visker, die moet de baas aan de jonge visker hier. Je had er een paar knappe beers en 2 dikke brazen zal uithellen. Dus hij heeft mij met het skepnet wat kleerst in. En hij niet. En dus hij het indirect ik. Hè? Dus daar komt het zo'n beetje op deel. De laatste dag van de vakantie. Nog even de zin verzetten. Dan kan hij naar Squalata. En ik ben aan mijn ambtelijke loopbaan werken. Dat komt op deel. Dus de hoopviskers die houdt eruit. Ja, Hoe kent dat? weet ik net. Misschien best een beetje beter, jong. Denk ik. Hè? Wat slimmer. Het scheelt gigantisch. Die ene keer wordt heel goed bieden, de andere keer dan wordt totaal net. Nee. Dus hij heeft hier een gemaaltje dat wordt nog wel eens heel wat stromen. Nou, als het één keer stroomt had en het is weer rustig, dan kan je het hele dekken vangen. Maar wij dagen bijna wil het je totaal net. Oké. Dan stierst je maar wat een
En dan is mijn geduld wel wat groter dan dat van hem. Oké. Nou, dan is mijn oorloer is het wel bekeken en nou is het mooi. Ja. Dik vong en ja. Heid. Ja. En Heid die vangt in je. Nou daar.